Ja, ik heb het hier wel eens over gehad. En dit zijn wat voorbeelden, een soort van voornemens die mensen op zich nemen. In Nederland althans. Het is best wel er zitten best wel goede dingen bij. Meer tijd voor anderen. En anderen helpen. Iets nieuws leren. Dat is ook wel mooi. Ja, ik ga er hier even een beetje doorheen. Ik ben, wacht even hoor. Ja. Wat is nu eigenlijk een goed voornemen? Nou, een goed voornemen is bijvoorbeeld dit. Dat ik goed mag doen in mijn daden, woorden en gedachten. Dat ik de verlichting mag bereiken. Dat zie je hier. Ontwaking, verlichting. En ook dat ik niet tekort mag komen. Hè? Dat ik in weelde mag leven. Dat ik niet arm mag zijn. Dat ik intelligent en wijs mag zijn. En zelfs wat je kunt zelfs zeggen dat ik gezondheid mag hebben. Een uitstraling die mensen inspireert. Dit zijn wat men noemt de drie verworvenheden: uiterlijk, weelde en goede eigenschap. En in feite, wat je in een dagelijks voornemen doet, is je wendt jezelf tot je eigen karma. Je richt jezelf tot je eigen karma en je kanaliseert of je wijdt dat karma als het ware aan een bepaald onderwerp. Dus in het boeddhisme, als we een goed voornemen maken, waar ik het dus vandaag eigenlijk over wilde hebben, we hebben nog een kwartier, is dat met name dus dat je je richt op een bepaald onderwerp wat je wilt bereiken in je leven. En daar denk je over na. En dat is niet altijd iets wat in onze eigen handen is. Het is vaak deels in onze eigen handen, maar deels ook niet. We kunnen bijvoorbeeld dingen die wel in onze eigen inspanning, wel aan onze eigen inspanning liggen, bijvoorbeeld het bereiken van de verlichting. Heel veel boeddhisten, wanneer ze een dagelijks voornemen maken, maken ze het voornemen dat ik de verlichting mag bereiken. In dit leven of in een toekomstig leven. En sommige mensen zeggen dat ik bij de volgende Boeddha de verlichting mag bereiken. En dan komt natuurlijk de vraag: wat is dan de volgende Boeddha? Alles op zijn tijd. Maar het kan ook iets heel eenvoudigs zijn dat ik goed mag doen in mijn daden, woorden en gedachten. Je vindt heel veel in het boeddhisme deze drie op een rijtje: daden, woorden en gedachten. Of soms hoor je ook wel lichaam, spraak en geest. Deze worden ook wel de drie poorten genoemd. Drie poorten in de zin dat al ons ethisch handelen door deze drie manieren plaatsvindt: door onze gedachten, door onze woorden en door onze daden. En vaak hangt het ook samen, hè? Waar we vaak over praten, is wat we eerder geneigd zijn te doen. Maar het is ook een goed voornemen om als het ware die dingen voor jezelf te herhalen en zeggen: nou, ik vind het belangrijk om de verlichting te bereiken, of ik vind het belangrijk om goed te doen in mijn woorden, daden en gedachten. Maar er vallen dus ook dingen onder die niet in onze eigen handen liggen. Maar daar wend je als het ware toe. Je denkt eraan en je hoopt dus, of je maakt een voornemen, dat je goede karma dat mag bewerkstelligen. Heb je bijvoorbeeld wel eens dat je financieel in een moeilijke situatie zit? Nou, dan kun je zeggen dat ik in weelde mag leven, dat ik in financiële zekerheid mag leven. Of heb je van jezelf dat je wel eens denkt van: ik ben nog niet altijd zo snel van begrip. Of ik ben soms wel snel van begrip, maar ik ben niet zo wijs altijd. Dan kun je zeggen van dat ik meer wijsheid mag hebben in mijn leven. En dat zijn dus dingen die niet altijd helemaal in onze eigen handen liggen. Maar de karma die we hebben bereikt, zo geloven we in het boeddhisme, alle dingen die we doen, die goed zijn, of het nu onze woorden zijn, gedachten en daden, die drukken zich uiteindelijk uit en die vormen een bepaalde energie in onszelf. En dat noemen we goed karma of goede energie. Soms noemen we het ook wel in het Thais boon. Een boon is het dus een soort van energie die goede dingen aantrekt in ons leven. En
Dus het kan dus ook zijn dat je bepaalde dingen, voornemen doet die materieel zijn. Bijvoorbeeld dat je materieel zeker een leven mag hebben, een materieel zeker leven. Sommige mensen gaan ook een voornemen maken dat ze goede kinderen mogen krijgen. Dat ze bijvoorbeeld een moeder die zwanger is of zo. Dat zie je monniken niet zo snel daartoe aanmoedigen. Maar dat komt misschien omdat dat niet echt een monastieke aangelegenheid is. Maar je ziet dus dat mensen met allerlei intenties naar de tempel komen en geloven dat onze goede intenties, onze goede karma, die dingen bewerkstelligen. En dat is een gedachte die je terugvindt over het gehele boeddhisme. En ook het idee van boen als een energie van goede daden vind je terug in het gehele boeddhisme. Dus of je nu naar Japan gaat, Thailand, Burma, China. Je vindt die gedachte altijd terug. Je kunt letterlijk het woord boen, daar is niet echt een Nederlands woord voor, maar soms wordt het vertaald met het katholieke woord verdienste, als een energie van goede daden. En je zult dat woord dus kunnen vertalen in al die talen die ik net noemde, dus Japans, Mandarijn, Chinees, al die woorden, die hebben, daar is dus altijd een woord voor. Dus dat is een heel universeel begrip. Maar wat ik nu eigenlijk vandaag kom vertellen is dus dat zo'n dagelijks voornemen niet alleen een toewijding is aan een bepaald manier van leven, maar ook een manier om ja, voor jezelf om dingen te vragen, als het ware. Niet te vragen aan een externe intelligentie, een godheid of zo, want dat wordt in het boeddhisme in ieder geval niet in het Thais boeddhisme gedaan. Maar ons zichzelf te beroepen op je goede karma en te hopen dat deze dingen, dat je die kunt bereiken in je leven door de goede karma. Maar het is altijd voor het hoogste doel, namelijk het bereiken van de verlichting en het worden van een beter mens. Dus je ziet dat mensen andere aandachtspunten hebben. Iemand die het financieel moeilijk heeft, die zal denken van de dag dat ik in mijn leven financieel zeker mag zijn. Iemand anders die vindt dat hij nog wel vaak ruzie heeft met anderen, zal misschien zeggen dat ik in harmonie mag leven met anderen. Zo hebben mensen verschillende aandachtspunten, maar uiteindelijk ze zullen heel veel boeddhistische tempels zeggen: als je een voornemen doet, eindig altijd met de woorden Nibbana Paccayo Hotu. En dat betekent in het Pali, in de oud-Indische taal, hè, oude taal van India. Betekent dat dit alles mag bijdragen aan het bereiken van de verlichting. Dus dat ik hiermee ook uiteindelijk de verlichting mag bereiken. Dus het hoogste doel van het boeddhisme. En ja, het komt er eigenlijk op neer dat je alle dingen waar je een voornemen voor maakt, dat je die allemaal in een soort, ja, in elkaars verlengde ziet van een soort van spirituele tocht. Die uitmondt in het hoogste doel van het boeddhisme, namelijk dat je je potentieel als mens volledig verwezenlijkt. Nou, dat is heel abstract. Laten we eens even kijken naar een voorbeeld. Gaan weer even terug naar het overzicht. Hier heb je wat voorbeelden van eigenschappen die we wel. Dit zien jullie nog steeds, of niet? Ja, het is kleiner. Oké, wat gek is dat. Nou ja, ik weet niet precies hoe dit helemaal werkt nog. Oké. Ja, je hebt nou op een slideshow staan. Ja. Dus je kunt bijvoorbeeld denken aan goede eigenschappen zoals vertrouwen. Of soms wordt het ook wel vertaald als geloof. He, geloof in de goede daden, geloven dat goede daden die je doet tot een goed resultaat leiden. Dat alle goede dingen die we doen uiteindelijk tot iets goeds leiden. Dat is een goede eigenschap die je misschien wilt ontwikkelen. Meer vertrouwen. Misschien wil je ook meer goede ethische beslissingen maken. Dat is ook iets waar je aan kunt denken. Vrijgevigheid is ook een belangrijke eigenschap die de Boeddha als een van de vier belangrijke eigenschappen omschrijft. En wijsheid is ook heel belangrijk.
Deze twee gaan altijd samen in het boeddhisme. Wacht even hoor. Waar is mijn pijltje? Oh, daar. Dit pijltje, kunnen jullie het zien? Ja, ja. Dus vertrouwen en wijsheid gaan altijd samen. Dus als je begint met geloof of vertrouwen in het boeddhisme, eindig je altijd met wijsheid. Het is net alsof de Boeddha heeft willen zeggen, als je begint met geloof, vergeet dan niet te eindigen met wijsheid. De twee gaan altijd samen. En wijsheid wil dus zeggen een manier van denken waarbij je dus je leven op een goede manier wil leiden. Dus eigenlijk kennis over het goede en mooie leven. Dat is wijsheid. En uiteindelijk de hoogste vorm van wijsheid in het boeddhisme is het werkelijk heel diep begrijpen op een meditatieve manier hoe de wereld in elkaar zit, hoe je zelf in elkaar steekt. En het erkennen van bijvoorbeeld het lijden in het leven en ook de manier waarop we dat kunnen overwinnen. Maar dat zijn dus dingen waar jij kunt denken, hè? Als je een voornemen maakt. Kun je denken aan deze zaken. Hier zijn ook een aantal andere rijtjes, maar dit komt eigenlijk op hetzelfde neer. Maar wanneer doen we dan een dagelijks voornemen? Nou, in ceremonies bij ons in de tempel zul je het vinden voorafgaand aan een gift. Iemand heeft het gift voorbereid, bijvoorbeeld een financiële gift van geld, of iets wat hij gekocht heeft, bijvoorbeeld van eten, of ik noem maar wat, handdoeken voor de tempel. En iemand gaat vervolgens zo'n voornemen opzeggen. Meestal is het een bepaalde tekst, maar sommige mensen, zoals die kop die ik net noemde, zoals die mevrouw die ik net noemde, die hebben dus dat ze gewoon soms hun eigen ding zeggen. He, dat ik hiermee een beter mens mag worden, dat ik hiermee de verlichting mag bereiken, of dat ik geluk mag leven, enzovoort. En het gaat ook vooraf gaat aan een jaarlijkse ceremonie. Bijvoorbeeld soms als we de lantaarns opsteken met Wesak, hè, met de dag van de Boeddha waar ik het eerder over had, dan doen we ook eerst zo'n voornemen. En heel vaak bij een jaarlijkse ceremonie gaat het voornemen ook naar alle levende wezens. Dus dan zeggen we dat alle levende wezens, is een boeddhistisch woord, daarmee bedoelen we dus mensen en dieren, simpel gezegd. Dus dat alle levende wezens gelukkig mogen zijn. Dus het wordt ook uitgebreid. Dus misschien kun je het nog herinneren van de uitzending waarbij ik simultaan vertaalde van de viering van de een paar maanden terug, dat er ook een soort van goed voornemen was voor de wereld. Dat iedereen in de wereld gelukkig mag zijn en gezond, en dat corona mag worden verdreven. Nou, dat zijn dus allemaal ceremoniële voornemens. Hier zal ik een voorbeeldje laten zien. Deze heb ik zelf vertaald op verzoek van de Thaise gemeenschap uit het Thais. En dit wordt normaal in twee talen gezegd, in het Pali, in de oude taal van India die we hier gebruiken, en dan in het Thais. En soms komt het dus wel eens voor dat een Belg of een Nederlander dit ook nog wel eens zeggen in Nederlands. Vaak iemand die is getrouwd met een Thais vrouw. Nou, dan kun je dat dus zeggen. En die schuine strepen die staan dus voor een spatie, voor een moment dat je even wacht. Eerwaarde heren, en dan zegt iedereen dus in navolging van jouw intentie, zegt hij dat na. Eerwaarde heren, wij zouden deze, en iedereen zegt dan, wij zouden deze lantaarn en bijbehorende zaken willen schenken als verering van de Boeddha op de volle maan van Magga. Dus dat was tijdens de viering van Magga Puja een paar maanden terug. In deze viering van deze maand op 26 mei zullen we dus zeggen Visakha. En dat is een andere viering weer. En dan steken we ook lantaarns op. En dan zie je dus dat als het ware het eerste stukje, dat er als het ware toestemming wordt gevraagd aan de monniken om iets te geven. Een beetje gek eigenlijk, maar dat is een gebruik, een soort van beleefdheidsritueel. En dan staat er dus dat u deze lantaarn en bijbehorende zaken mag aanvaarden. En dan komt dus het goede voornemen voor ons nut en welzijn, voor een lange tijd en voor het bereiken van het nirvana. Dat is eigenlijk een heel kort voornemen. Dus voor ons nut en welzijn, voor een lange tijd en voor het bereiken van het nirvana. Dus voor het bereiken van de verlichting. Nu is er een debat geweest in de 50, 60 jaren in Thailand,
heel veel monniken vonden dat het te ver ging. Als je gewoon maar iets simpels geeft aan de tempel, waarom moet je dan daarbij zeggen dat je het nirwana of dat je de verlichting wil bereiken? Dat is tenslotte iets van de monniken, niet iets van de gewone man. Dat is een heel discussie geweest en er zijn toen heel veel tempels in Thailand die hebben besloten om het nirwana eruit te doen. Dus die eindigen dus, en dat zie je nog steeds ook in tempels in Nederland, dat die dus eindigen met voor ons nut en welzijn, punt. Dus die hebben die traditie een beetje veranderd naar aanleiding van dat debat dat plaatsvond in het midden van de vorige eeuw. Maar bij ons is dat dus niet zo. Dat zie je wel vaker, dat we bij ons een beetje conservatief zijn in sommige dingen, maar dat is ook wel positief soms. In onze tempel vinden we het dus wel belangrijk dat alle goede dingen die we doen, als het ware bijdragen tot het beter worden, dat je tot een beter mens worden en uiteindelijk dus de verlichting, dat die dingen samenhangen. Maar goed, dat is misschien een beetje abstract. Maar om een lang verhaal kort te maken, is een belangrijk onderdeel van boeddhistische ceremonies dat je een goed voornemen maakt. Niet alleen met het nieuwjaar, zoals in Nederland, of met de vaste periode, maar echt in heel veel ceremonies. En je kunt het dus ook thuis doen. Wanneer kun je een goed voornemen doen? Nou ja, ik zelf bijvoorbeeld neem altijd een goed voornemen voor ik ga slapen. Maar je kunt het ook doen voordat je een goede daad doet. Bijvoorbeeld voordat je een vrijgever bijvoorbeeld iets geeft aan iemand, kun je zo'n voornemen maken. En je kunt ook, voordat je zoiets doet, denken even aan de goede daad die je hebt gedaan en hoe je jezelf en de ander daarmee helpt. Een dagelijks voornemen wordt soms ook wel gedaan. Oh, ik geloof dat Agnes net wegvalt. Nou ja. Ja. Wordt ook soms wel gedaan na meditatie. En een geschreven voornemen werkt het best. Dus mensen. Ja, je kunt dus opschrijven wat je wil bereiken in je leven en dat het regelmatig jezelf daarop richten. In spirituele zin dan. En ja, sommige mensen zeggen, gaan het dan heel hard opzeggen, maar dat hoeft niet. Het is in feite een soort van meditatie meer. Maar dat kan wel. Als je het graag wil opzeggen, dan kan dat, maar dat hoeft niet per se. Dus dit is zo'n traditie die ik even wilde noemen. En ik kan er nog wel meer over vertellen, maar ik heb nu zoals het in ceremonies in Thailand, in onze tempel wordt gebruikt, heb ik het uitgelegd. En ja, als je hier meer over wil leren, dan kun je zeker een keertje meedoen met een ceremonie van ons. En er zijn ook, ik heb zo'n aantal voorbeelden genoemd van een soort van dingen waar je aan kunt denken als je een dagelijks voornemen maakt. Je kunt ook zelfs verder gaan en zeggen van dat ik in een volgend leven in een goede wereld mag worden geboren en dat soort dingen. Afhankelijk van waar je in gelooft. Maar in het boeddhisme geloven we dus dat zelfs de plaats waar je wordt herboren wordt beïnvloed door je voornemens. Dus je voornemens zijn heel krachtig. Zelfs zeker als je ze dagelijks herhaalt. Dat noemen we ook wel soms een achinakamma, dus dat is een gewoonte karma, een karma die je opbouwt door een dagelijkse gewoonte. Daar heeft Thich Nhat Hanh het ook vaak over. En dat is in feite is wat je dagelijks doet is heel krachtig in zekere zin. Wat we vandaag hebben geleerd is zijn zowat tradities en gebruiken met het maken van een voornemen. Dus als je de mogelijkheid overweegt dat er zoiets bestaat als karma of de goede energie van Boon, waar de Thai het over hebben, dan is het dus mogelijk dat heel veel dingen in ons leven, dat we die op een miraculeuze manier soms bereiken. Zelfs dingen die je niet voor mogelijk hield, door de kracht van de kleine goede daden die je elke dag doet. In de zekere zin was het boek The Secret, wat zo populair was in de 90e jaren, zat er niet helemaal naast. Ze hadden het wel voor de helft juist. En voor de helft zat ze ernaast. Ja, ja. The Secret zegt in feite, als je iets wil bereiken in je leven, wens daarvoor. En dat klopt. Dat heeft inderdaad een effect op ons leven.
Maar wat ze niet zeggen, of wat ze misschien in een volgend boek zeggen, dat weet ik ook niet, maar is dat er een bepaalde energie voor nodig is. En die energie komt van de goede daden die we elke dag doen. Nu, een vraag die wel eens wordt gesteld is van, is het niet een beetje raar om iets goeds te doen en dan vervolgens dan iets te willen? Ja. Het is meer een, je moet het meer zien als een toewijding. Net zoals dat we, wanneer we een boek schrijven, dat we het toewijden aan iemand waar we ons heel erg dankbaar voor voelen. Waar we heel veel aan te danken hebben. Of iemand die we eren. En zo ook is alle goede dingen die we doen, wijden we aan een hoger doel. Zodat elke goede daad als het ware een grote, binnen een grote geheel past. En binnen dat grote geheel is het nodig dat we middelen hebben. Goede dingen. Om een beter mens te worden is het ook belangrijk dat we de middelen hebben om het goed te doen. En daarom zie je zulke veel Thaise mensen ook zeggen van dat ik in mijn leven in wilde mag leven en in gezondheid, zodat ik veel goed kan doen. Dus dat zijn in feite de middelen om goed te doen. We weten niet altijd of de goede daden die we doen voor onszelf en anderen, zeker die voor anderen, of die andere mensen die zullen waarderen. Of die ons daarvoor zullen bedanken of niet. Soms geef je een gift van wat brood aan een bedelaar en dan gooit hij het weer terug in je gezicht. Ik heb dat zelf ongeveer ook meegemaakt, zoiets. En nou ja, soms dan is het niet altijd vanzelfsprekend dat de wereld om ons heen positief reageert op onze goede daden. Maar wat wel zeker is, is dat elke goede daad die we doen een stap is in de juiste richting van jezelf tot een beter mens te maken. En dat is waarom we dat voornemen doen. Maar goed, ik hoop dat je er iets mee kon. Het is in ieder geval iets waar je meer over kunt leren. En dat zul je ook wel doen als je een keertje meedoet met onze ceremonies. Dat hebben jullie al gedaan. En je kunt ook zelf eens proberen een goed voornemen te schrijven voor jezelf. Zou ik zeker aanraden. En je kunt ook illustraties er zelf bij maken. Bijvoorbeeld de dingen die je wil bereiken in je leven. Ik wil wat wijzer worden. En dan kun je jezelf daarbij visualiseren. Wat zou je doen als je wijzer zou zijn? Maar misschien ben je al heel wijs. En dan wil je misschien zeggen, ik hoop dat ik wat meer in harmonie met anderen kan leven. En dan kun je daarover nadenken. En dat helpt je om te groeien in je leven. En soms, dan zul je verbaasd zijn wat je kunt bereiken door enkel een goed voornemen in je gedachten te koesteren.